Hoi, ik ben Thomas Singh, beursbox.nl. Vannacht is het toch gebeurd. Die wet die er door moest om de overheid in Amerika open te houden, is er toch doorgekomen. En hoe is dat de Republikeinen gelukt? Nou, heel simpel. Alle democraten op één na hebben voorgestemd. Nou, hoe is dat nou mogelijk als je iets doet wat die democraten niet willen dat er gaat gebeuren? Nou, er was een week geleden een akkoord over die verlenging. Dat akkoord was bipartisan, dus ook de democraten waren er mee akkoord. En die hebben dus een aantal concessies weten te bewerkstelligen bij de republikeinen. Vervolgens kwam Trump die zei, ik wil dat er minstens 4 biljoen aan extra budget bij komt. En dat is dus gek, want de republikeinen hebben 4 jaar lang gezegd, er moet bezuinigd worden. Constant, er moet bezuinigd worden. En dan een dag voordat de stemming zou plaatsvinden, komt ineens Trump, nee, er moet 4 biljoen bij. Nou, dan heb je toch wel boter op je hoofd. Vervolgens kwam Elon Musk en zei, ik wil dat er helemaal niks gaat gebeuren. En ja, toen bleek dus dat Trump eigenlijk helemaal niet zoveel in de melk te brokkelen heeft hier. Want Trump ging overstag en zei, oh nee, we moeten helemaal niks doen. Nou, we kwamen ze erachter van, dat is misschien niet helemaal handig. Dus uiteindelijk kwam er een voorstel, zogenaamd van Mike Johnson, waarin die 4 biljoen, mogelijk zelfs 7 biljoen zou zijn geworden. En dat moest dan maar gestemd worden. En dat kon uiteraard niet gedragen worden door de Democraten, dus dat moest door de Republikeinen gedragen worden. Maar 34 Republikeinen, die hadden zoiets van, ja hallo, we hebben 4 jaar lang gezegd dat er bezuinigd moest worden. Nu hebben we de laatste van de budgetverhalen binnen de Biden-administratie. En dan gaan wij zeggen dat wij 4 biljoen tot misschien wel 7 biljoen extra budget willen hebben, terwijl we dat eigenlijk 4 jaar lang hebben tegengehouden. Dat doen we niet. Dus 34 republikeinen zeiden dat doen we niet. Dus was er geen meerderheid. Dat kwam er niet door. Ja, vervolgens was het dus het feit van ja, als nu de democraten geen ja zeggen, dan komt er een overheidsshutdown en dan heeft Trump een waardeloos begin van zijn presidentsperiode. Dat kan ook niet. Dus er is water bij gedaan. Er is teruggegrepen naar een week geleden. Van ja, dat was dan, ja, dan moeten we dan toch maar doen. En dus heeft Trump nu al zijn eerste nederlaag geleden. Is het hele verhaal van Musk door de wrangel gehaald. En ja, dit is natuurlijk een aanfluiting tot en met. Dit is een hele mislukking van Trump en van Musk. Ik hoop dat ze er een enorme ruzie van krijgen. Want dit sloeg natuurlijk helemaal nergens op. En ik ben het totaal niet eens met die 34 republikeinen. Überhaupt, die republikeinse standpunten vind ik helemaal niks. Maar die 34, die hebben nu wel een stukje van mijn achting. Want die hebben tenminste gezegd, wij spelen geen politieke spelletjes puur om het Trump naar de zin te maken. 4 jaar lang, omdat het Biden was, zijn we tegen alles. En dan komt Trump en dan zijn we weer voor alles. De rest van die republikeinen spelen dat spelletje. Die 34 niet. En dan krijg je wat dat betreft mijn achting. Hoe je ook denkt, maar dan vind ik wel van oké, dat is dan netjes. De rest is alleen maar politieke spelletjes aan het spelen, zoals echt Trump dat dus ook doet, hè? En Musk in feite ook. Vieze politieke spelletjes. Terwijl ze zeggen, wij zijn geen politici. Maar Trump is gewoon een politicus. Is gewoon een vies spelletje aan het spelen. Hè? En is misschien wel meer politicus dan heel veel politici. Dus dit is wel heel erg triest. Maar goed, het is niet gelukt. Als Trump dus een groter budget wil volgend jaar, dan zal hij dat zelf moeten doen. Dan zal hij er zelf mee moeten komen en er zullen geen democraten meestemmen. Dus het feit dat de democraten 4 jaar lang de republikeinen hebben geholpen om er zaken doorheen te krijgen, dat zal nu stoppen omdat Trump president is. En ja, dan zullen de republikeinen, die hebben de meerderheid, die zullen dat dan zelf moeten doen. En de democraten gaan waarschijnlijk niet meer helpen de aankomende 4 jaar. Nou, dan gaat het heel moeilijk worden. Dus je kan wel denken van ja, die Trump heeft een absolute meerderheid overal en kan alles nu doen. Maar ja, als die 34 republikeinen voet bij stuk houden en zeggen van nee, we hebben 4 jaar lang gezegd we moeten bezuinigen, we moeten minder. Dan gaan we niet anders doen. Het feit dat Musk er is gekomen om te bezuinigen en Trump dus een enorme verruiming van het budget wil, dat rijmt ook niet. Dan vraag je je echt af wanneer gaan die twee clashen. Want dat gaat dus gebeuren. Want als Trump een enorme belastingvoordelen
pakket wil uitgeven aan zijn vriendjes, zijn rijke vriendjes, waaronder Musk, dan rijmt dat niet met enorme bezuinigingen. Die enorme bezuinigingen die Musk wil doorvoeren, die kunnen überhaupt niet als je bepaalde overheidstrajecten wil houden. Als jij niet wil dat uitkeringen verlaagd worden, als jij niet wil dat gezondheidszorg uitgekleed wordt, ja, dan moet je dat geld wel blijven beheersen. En op het moment dat je zegt, ja, ik wil ook niet dat het leger veel kleiner wordt, dan is er gewoon geen ruimte om die bezuinigingen door te voeren die Musk zou moeten doorvoeren. Dus wat Musk wil, is onmogelijk als Trump zijn beleid, wat hij heeft gezegd, wil volhouden. Dus ik ben benieuwd wanneer die twee echt keihard tegenover elkaar komen staan. Want dat gaat gebeuren. Er komt een complete chaos. En het is slechts wachten om even een Tsjechische bevelhebber te parafreren. Pak je popcorn maar en ga lekker zitten en geniet van de show. Nou, dat zou dan de aankomende 4 jaar wel eens kunnen gaan gebeuren. Want zoals dit nu is gegaan, het is één grote aanfluiting. En ik vrees dat het de aankomende tijd niet veel beter gaat worden. Maar ja, goed, dat gaan we dus afwachten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan als je ingelogd bent bij YouTube. Druk ook op belletje, krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.